voorzitter van het Scootiemuseum. En sinds 1998 bestaan we en dat is nu 24 jaar. Het is jouw de opening? Nou, de opening is officieel een open dag. En juist hieronder hebben we een feesthand voor alle vrijwilligers. En dat is wel een beetje de kurk waar we op draaien. Zonder vrijwilligers zullen we hier net 24 jaar bestaan hebben. Het is binnen en boeten. Boeten hebben een aantal scootjes. Nou, ik sta hier op de Eveline. Dat is het beurtschipje van vroeger. En daar hebben we een replica van gemaakt. En dat is in 2009 in het water gegaan. En sinds 2021 hebben we de risico, dat is komt het zekerheidschap. Hebben we helemaal wat onderbracht in de Wanneer je dan een klein stukje pieken gaan daar hoor, dan kan je een hele sectie. Hier mooi zo. We gingen opkleuren en dan weer de startprocedure in. Opkleuren. Wacht een moment. Klare vier. Ja, is het een mooie blok? Even get this. Doet niks. Ja, dat is mooi. De bediening gooi je ook nog een hartstikke goed jipte. Mooi jongen, fijn hier jongens. Jongens, we gaan nog heel even stil van het publiek. Ja. Jo, wie de kleine terug. En ga je met die oude kleine, hè? Ja. Wie de kleine terug.